I heard the Lord say, en ik hoorde de Heer zeggen, the best is yet to come. Het beste moet nog komen. For I am a God who goes all the way. Want ik ben God die de hele weg met je gaat. I don't start and stop, I continue. Ik begin niet ergens aan om te stoppen, maar ik begin en ik ga door. And the Lord says, my grace is sufficient for you. En de Heer zegt, mijn genade is genoeg voor jou. For I am coming with great grace. Want ik kom met grote genade. And my grace is not cheap. En mijn genade is niet goedkoop. As some would think. Sorry? As some people would think. Zoals sommige mensen misschien denken. But my grace goes on and on and on. Maar mijn genade gaat door en door en door. And the Lord says that I am causing you to be like the people of old. En de Heer zegt, ik ga ervoor zorgen dat je zult zijn als de mensen van voorheen. Who spoke grace, grace to the mountain. En die de genade, genade tegen de bergen spraken. For in this season I am coming. Want in dit seizoen ga ik komen. With my ability and favor. Met mijn vaardigheid en mijn gunst. And I am causing every mountain to be removed. En ik zorg ervoor dat elke berg verwijderd wordt. Every wall to fall down. En elke muur dat die neervalt. And every chain to be broken. En elke ketting gebroken. I am coming, says the Lord. Ik kom, zegt de Heer. To make you whole. Om je heel te maken. To make my church whole in Holland. Om mijn kerk heel te maken in Nederland. And I'm going to make this a holy land, says the Lord. En ik ga dit een heilig land maken, zegt de Heer. My holiness is going to drop in this land. Mijn heiligheid gaat vallen in dit land. What is holy? En wat is heilig? I am holy, says the Lord. Ik ben heilig, zegt de Heer. I have set Holland apart. En ik heb Nederland apart gezet. I have set you apart for my pleasure. En ik heb je voor mijn eigen genoegen apart gezet. For my purpose and my glory. Voor mijn doel en voor mijn glorie. My eye is on you. Mijn oog is op jou. My heart will be heard beating in you. Mijn hart zal gehoord worden terwijl het klopt in jou. For I'm about to come in this place like never before. Want ik ga komen in deze plaats als nooit tevoren. It's going to be like a personal Pentecost. Het zal als een persoonlijk Pinksteren zijn. That's going to sweep through the whole nation. Die door het hele land heen zal gaan. The winds will blow this summer. En de winden zullen blazen deze zomer. And the fire of my presence will come. En het vuur van mijn aanwezigheid zal komen. And I will spread through this place. En ik zal verspreiden door deze plaats heen. I will breathe on the dead. En ik zal op de doden ademen. And they shall live again. En ze zullen opnieuw leven. I shall breathe upon dead dry religion. En ik ga op dode droge religie ademen. And it will live again. En het zal opnieuw leven. I will breathe on the broken. En ik zal op de gebrokenen ademen. And I will heal their diseases. En ik zal hun ziekte genezen. For I sent my word. Want ik stuur mijn woord. And I healed you of your diseases. En ik heb je genezen van je ziekte. Get ready, says the Lord. Maak je klaar, zegt de Heer. In the next 30 days. In de komende 30 dagen. I'm going to cause there to be a line outside the door. Ga ik ervoor zorgen dat je een leeuw zult zijn buiten de deur. It's going to be a line of healing. Oh, sorry, het zal een rij staan van genezing. And the Lord says, I'm going to spill it out into the street. En de Heer zegt, ik zal het laten uitvloeien in de straten. And all that would enter in. En iedereen die daarin gaat, shall be healed and touched. Zal genezen zijn en aangeraakt worden. I'm getting ready to empty out the hospitals. En ik ga me klaarmaken om de ziekenhuizen leeg te maken. I'm getting ready to empty out the psychiatric wards. En ik maak me klaar om de psychiatrische ziekenhuizen te legen. I'm getting ready to pour out my spirit in the jails. En ik maak me klaar om mijn geest uit te storten in de gevangenissen. I'm getting ready to send the captive free. En ik maak me klaar om de gevangenen vrij te zetten. I'm going to do something in this place. Ik ga iets doen in deze plaats. But it will cost you everything. Maar het zal je alles kosten. Don't worry about it. I already paid for it. En maak je er geen zorgen over, want ik heb er al voor betaald. For the Lord says, surely persecution will come. Want de Heer zegt, voorwaar, de vervolging zal komen. They will talk about you. Ze zullen over je praten. But who cares? Maar wie kan het schelen? They will come against you. En ze zullen tegen je opstaan. But who cares? Maar wie kan het schelen? I'm releasing the anointing of who cares upon you. Ik zet de zalving van wie kan het schelen vrij op je. Psalm 107 verse 2 says these words. Psalm 107 vers 2 zegt deze woorden. Let the redeemed of the Lord say so. Laat de verlosten des Heeren zo zeggen. It's time to say so. En het is tijd om zo te zeggen. Hear me, I believe we're stepping into a day. Geloof me, ik geloof dat we in een dag stappen. Where heaven is directly touching earth. Waar de hemel direct de aarde raakt. That God is going to release such an atmosphere of heaven. Dat God zo'n atmosfeer van de hemel gaat vrijzetten. That all you have to do is declare His word and it'll happen. Dat alles wat je hoeft te doen is zijn woord verklaren en het zal gebeuren. How many know the word of the king has power? Wie weet dat het woord van de koning kracht heeft? Ecclesiastes says where the word of the king is. En klaagliederen zegt dat waar het woord van de Heer is, there is power. Daar is kracht. I believe the word of the Lord is going to release a wholeness and a visitation of the mercy of God. Ik geloof dat het woord van God een vrijheid gaat verklaren en het bezoeken van de Heer. Here's what I saw this afternoon as I was praying. En toen ik aan het bidden was vanmiddag zag ik dit. Fire is going to dance over Holland. Vuur gaat dansen over Nederland. And what's happening here is about to happen simultaneously in other churches. En wat hier gebeurt gaat tegelijkertijd in andere kerken gebeuren. So I believe some days it's going to be hosted in Harderwijk. En ik geloof dat het soms plaats zal vinden in Harderwijk. And some nights are going to be hosted in Rotterdam. En soms zal het in Rotterdam gebeuren. And some nights are going to be held in Friesland. En op sommige avonden zal het in Friesland zijn. And some nights are going to be held in Loppersum. En sommige dagen zal het in Loppersum zijn. Come on, I believe that there's enough of God to go around. En ik geloof dat de adem van God rondgaat. Come on, I believe it is time to take it to the streets. En ik geloof dat het tijd is om het naar de straten te brengen. It's the word of the Lord right now. Het is het woord van de Heer op dit moment. Another wave right now. Een nieuwe golf op dit moment. Another wave. There's another wave. En er komt nog een golf. And there's another wave. En daar komt nog een golf. I'm telling you, waves of glory. Ik vertel je golven van glorie. There's coming nights of glory. En er zullen avonden van glorie zijn. Nights of fire. En avonden van vuur. I believe this summer people are going to be healed of MS, and I believe people are going to be healed from cancer and AIDS. Ik geloof dat deze zomer mensen gaan genezen worden van MS en kanker en AIDS. I believe the police are going to bring crazy people in and they're going to get delivered. En ik geloof dat de politie gekke mensen hier binnen zal brengen en ze zullen worden bevrijd. I believe that God's going to bring the ambulances are going to bring dead people and they're going to be raised. En ik geloof dat ambulances dode mensen zullen brengen en dat ze zullen opstaan. And there's a fire and a water that's getting ready to flow out of this place. En er is een vuur op het water en dat staat klaar om uit deze plaats te gaan. I'm just here to tell you right now. En ik ben hier om je te vertellen. That God is about to move in Holland like nowhere else on the face of the planet. Dat God gaat bewegen in Nederland zoals hij nergens op aarde beweegt. I believe that this is holy ground. Ik geloof dat dit heilige grond is. And I believe the fear and the holiness of God are coming this summer. En ik geloof dat de vrees en de heiligheid van God deze zomer komen.